IJsselstein bestaat volgend jaar 100 jaar. Deze bijzondere verjaardag van het Peeldorp kan ondanks beperkingen rondom de coronacrisis gevierd worden. We zien een relatief jong dorp. Eigenlijk kunnen we zeggen dat ongeveer de derde generatie hier momenteel leeft in IJsselstein. Hier in 2021 bestaan we 100 jaar. Het is dus in 1921 begonnen en dat begon eigenlijk hier in dit gebied was eigenlijk niks. Het was gewoon Piel. En toen is er op een gegeven moment behoefte gekomen aan meer landbouw. En toen is eigenlijk hier een landbouwdorp gesticht. Echt eigenlijk een tekentafeldorp. En dat is opgericht door de minister van IJsselstein, toenmalig minister van Landbouw. Dus de naam IJsselstein, het de naam daaraan te danken aan die minister. Dadelijk is ook een moment om stil te staan bij dat eeuwfeest, hè? Want bij een eeuw IJsselstein, hoe gaat dat gebeuren? Nou, dat is een groot feest gepland natuurlijk. Wij zijn een werkgroep van 10 personen. We zijn al lang geleden opgericht om een platform te hebben voor dit feest. Want meerdere verenigingen willen meedoen. En we hebben daarvoor een heel mooi framework gemaakt met 10 personen inmiddels. En die 10 personen hebben ook weer commissies onder zich met weer meerdere personen. Dus in totaal zijn er dan wel denk ik 50 mensen met gemoeid om dit feest gestalte te geven. Natuurlijk kennen we allemaal de situatie, daar wil ik niet verder op uitweiden, want we hebben gewoon een beperking momenteel natuurlijk. En zeker de eerste helft van het jaar is dat moeilijk. 1 januari hebben we echt een heel goed alternatief gevonden. En dat is omdat het toch een cultuurhistorisch feest is, willen we toch dit 1 januari openen door middel van een uitzending via PLMA's TV. Bij dit bord staat hier al een geruime tijd. Gaan regelmatig IJsselsteiners op de foto met de kinderen of met de kleinkinderen en plaatsen die op onze social media kanalen of hun eigen social media kanalen. Elk jaar in juli en december reiken we dan ook een taart uit aan de winnaar en de meest originele foto. Dus ook binnenkort zal er weer een oproep komen om nu in december nog een leuke foto te plaatsen. En dan zullen wij daar nog een taart langs komen brengen. Daarnaast een bijzondere door Frank van Meijel is een prachtige IJsselstein vlag ontworpen. Die gaan we presenteren op 1 januari. Die is er eerder al gepresenteerd, maar die gaan we ook echt in de verkoop brengen op 1 januari. En vanaf dan zal die dus ook te koop zijn. En willen we dat de mensen die ook zichtbaar aan het huis gaan hangen. Het bijzondere daarvan is een vlag voor altijd voor IJsselstein. Dus niet per se voor het 100-jarig bestaan. Echt voor het 100-jarig bestaan hebben we de jongste generaties uit het dorp. Dus de basisschooljeugd uitgedaagd om een ontwerp te maken van deze wimpel. Daar gaan wij binnenkort een winnaar uitkiezen en die zal dan ook officieel gepresenteerd worden en ook gehesen worden op 1 januari. En die zal dan ook het hele jaar te koop zijn. Dus dat onder andere ter promotie op dit moment. De uitzending zal voornamelijk in het teken staan van de activiteiten die we hebben in IJsselstein. We hebben een paar leuke dingen ontwikkeld al. Ik noem maar even een paar. Bijvoorbeeld de IJsselstein 100 app is er. We hebben iemand in de dorp die heel goed apps kan maken. En die heeft zich ingezet voor die app. Dus iedereen zal daar de app kunnen downloaden. En dat is een heel mooie app waar alle activiteiten in staan. De historie, de activiteiten, de eerste 15 boerderijen bijvoorbeeld kunnen ook inzoomen op de kaart en de historie daarvan lezen. Nou ja, dat is allemaal coronaproof. Die app, dat maakt niks uit. Je kunt gewoon alle informatie tot nemen op een hele goede manier. Dus dat willen we heel graag aangrijpen in die uitzending. En een ander belangrijk punt is, we hebben Henk Deters heeft namelijk een lied geschreven. Samen gemusiceerd met Stef Konings en Henk Deters samen. Dus dat is een clip die wordt momenteel opgenomen. Ik denk dat deze week al opnames zijn gemaakt met een drone voor dat liedje. En het heet het Eeuwlied. En de titel van het Eeuwlied is Dit is mijn land. Dus we gaan dat dan lanceren of presenteren in die uitzending van 1 januari. Ja, dan komt ook een ondernemersweekend, begreep ik. Ja, dat is een heel groot evenement. Die zien er echt al heel ver. Zoals je misschien weet, hier in IJsselstein zien nogal wat ondernemers die samen de schouders eronder gezet hebben. Dat is ook heel snel gelukt, moet ik zeggen. We hadden eerst een aanmelding van bijvoorbeeld 10 bedrijven en nu zitten we al op boven de 60 die mee willen doen. En die bedrijven hebben samen door middel van verschillende punten was dadelijk in september, van 10 tot 12 september, een gigantisch weekend organiseren, ook voor mensen buiten IJsselstein, om dat te zien wat we hier allemaal hebben. Ja, de rest van het jaar hebben we eigenlijk vanaf eind mei tot en met eind oktober allerlei activiteiten gepland. En we zullen later in het voorjaar een besluit nemen hoe door met verder. En dat kunnen we pas zeggen eigenlijk eind februari.